belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. Gisteravond iets voor 11 uur is een vrouw aangetroffen, liggend in een plas bloed. Ze lag achter de snack La Negra in de wijk Montaña. De vrouw is om het leven gekomen en de politie gaat uit van een misdrijf. Op dit moment wordt nog onderzocht wie de vrouw heeft vermoord en wat er precies in de momenten voor de moord heeft plaatsgevonden. In de vreemdelingenbarak op Curaçao, op het terrein van de SDKK-gevangenis, is gisteren brand uitgebroken. 8 ongedocumenteerde Venezolanen zitten vast. Ze hebben enkele matrassen in brand gestoken en ze hebben veel vernieuwd. Er is direct begonnen met het blussen van het vuur. De ongedocumenteerden zijn overgebracht naar een ander gebied voor hun veiligheid. Ook zijn ze onderzocht door de medische afdeling. De noodwet die op Curaçao van kracht was in verband met de coronapandemie wordt niet verlengd. Dat heeft minister-president Gilmar Pik-Pisas bekendgemaakt tijdens een persconferentie gisteren. Daarnaast betaalt de overheid vanaf vandaag niet langer de kosten van een coronatest bij mensen met symptomen. De noodwet gaf de regering wetten en regels om snel te kunnen handelen in geval van een noodtoestand. Volgens Pisas is die wet niet meer nodig nu de coronamaatregelen zo goed als zijn losgelaten. De noodwet komt per 5 juni te vervallen. Vanaf vandaag zal een afspraak bij een coronatestlocatie niet meer gratis zijn. De overheid stopt met het dekken van de kosten. Ook het team van het contactenonderzoek werkte gisteren voor het laatst. Epidemioloog Izzy Gerstenbloed legde gisteren tijdens de persconferentie uit dat mensen die in een risicogroep vallen of naar het ziekenhuis moeten, zich gewoon kunnen laten testen. Maar het testen valt niet meer onder het gezondheidsprogramma van de overheid, maar het is niet zo dat er helemaal niet meer wordt getest. Het gemiddeld aantal mensen dat per dag wordt besmet lag afgelopen week op 45. De overheid adviseert om na een positieve test 5 dagen in isolatie te gaan. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você quer cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento como te comini abo. Kenneth Valpoort van vakbond Horecaf vindt dat de overheid moet ingrijpen bij hotel Sunscape. Daar worden illegaal mensen uit het buitenland aangenomen. Lokale medewerkers worden achtergesteld. Volgens Valpoort is dit een zaak voor de overheid en hij heeft een resolutie ingediend bij minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Larmonie Cecilia. Hij wil dat de overheid snel ingrijpt en boetes oplegt aan Sunscape. Minister van Financiën Javier Silvania heeft laten weten dat er voor bijna 12 miljoen aan restitutie is uitbetaald. Het gaat om meer dan 23.000 aanslagen die zijn gedaan in verband met belastingrestitutie. Op die aanslagen krijgen belastingplichtigen geld terug. In veel gevallen gebeurt dat daadwerkelijk cash door middel van uitbetaling via de bank. Silvania is blij dat de mensen hun geld terug hebben gekregen. Een nogal bizar ongeluk gisteren op Bandabao. Op de weg naar Santa Cruz lag er vuilnis op straat. Een toerist die de vuilnis probeerde te ontwijken kwam met zijn auto in de Mondi terecht en een auto die daar achterop kwam raakte ook van de weg af. Niemand raakte gewond, de auto's zijn beschadigd en het is niet bekend wie de vuilnis op straat heeft gegooid. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.